Hey, dag beste kijkers. Wauw, ik heb er iets moois mee. Wauw. Zeg. Zeg, wat vind je dan? Mijn vogel. Allee jong, spreken. Hallo. Ja, verstaan wat je kunt. Hallo. Jongens, zeg. Zouden we dat niet beter kunnen? Ik heb een idee. Ik ga goochelen magic. Zijn jullie klaar? Toch fantastisch! Hij is tot leven gekomen en dit is mijn toekomstige goochelassistent. Hij kan kaarten grijpen, hij kan spreken, hij kan de toverspreuk doen. Alles is mogelijk. Heb je interesse? Neem contact met mij. info@papachico.be